Nou, tot op de dag van vandaag weer een stukje aan verzameling bij de toe te voegen. Uit de jaren 70, een dienblad. En dit soort dingetjes kom je absoluut niet veel tegen. Van Elvis, uit Leeuwarden gehaald via Marktplaats. Dus dagelijks kom ik nog aan mijn uitbreiding van verzamelen toe van Elvis. Nou, mijn liefde voor Elvis is eigenlijk begonnen in 1977, eigenlijk direct na zijn dood. We hadden muziekles. Ik zat op school, voortgezet onderwijs. En de leraar zei, nou, er is toch wat gebeurd in de muziekgeschiedenis. En een van de dingen die gebeurde is dat een pop-icoon een verandering in de muziek teweeggebracht heeft. Elvis Presley, 16 augustus jongsleden overleden is. En ik wil deze muziekles graag opdragen aan Elvis. Vandaar dat we nu naar een videoband gaan zien van Elvis Aloha from Hawaii. En de eerste tonen zetten in van Also sprach Zaragoza. En daar ging ik. En ik zat in één keer op Hawaii bij dat concert. En het heeft me niet meer losgelaten. What you have done, I said see, Rider. En dus vanaf 1977 tot anno 2009 nu verzamel ik eigenlijk alles van Elvis. Nou ja, wat maar voorhanden is en wat te kopen is en wat eigenlijk speciaal ook is. Wat ook een beetje vertelt over het verhaal. De mens, de legendary performer, de mens achter Elvis. De verandering in de muziek die hij teweeggebracht heeft. Before Elvis, there was nothing, zei John Lennon. Een hele mooie beroemde uitspraak. Oh, waar is Elvis? Hier, hè? Staat hij. Hier, naast mij. En daar het programma, dat is Waar is Elvis, dat doet echt afbreuk aan de man op zich. Het begin begon al slecht met de vraagstelling. Wat is de schoenmaat van Elvis? Blue Suede Shoes. Nou ja, hij had helemaal geen Blue Suede Shoes. Het was gewoon een nummer wat hij zong. Ze hebben me nog gevraagd voor het programma of ik wou komen met een Elvis-pruik en een bril. Nou, dat wou ik dus absoluut helemaal niet, want het is geen Mickey Mouse-achtige vertoning. En zo'n programma, het is een gemiste kans, jammer. Ze hadden dus de fanclub moeten vragen om expertise, om kunde, om vragen. Hebben ze niet gedaan. Nee, ze belden de fanclub op, de voorzitter. En heeft hij ook pruiken en brillen van Elvis? Nou, onze fanclub voorzitter Peter Haan dacht van, nou dit is echt, hier ga ik niet op in. Wat denken jullie wel niet, wat voor fanclub we zijn? Waar is Elvis? Nou ja, hier, bij mij, in mijn hart, daar is Elvis. Een van de dierbaarste bezitten die ik heb, dat is toch wel, denk ik, ja. Dit is toch wel iets moois. Dit is een krant. Memphis Press Scimitar. 1 dag uitgekomen na zijn dood, 17 augustus 1977. En dat is dus de plaatselijke huis en huis van Memphis. Zo moet je het maar bekijken. Een dag na zijn dood. A lonely life ends on Elvis Presley Boulevard. A goodbye to Elvis. He touched us all. The king will live forever. A legend of rock and roll. Ja, dat is eigenlijk wel een van mijn dierbaarste bezitten. 1 dag na zijn dood. Mooie, nou ja, in kolommen opgemaakt. Echt ook al voor de jaren 70. Prachtig mooi. So it goes. Some things you know are meant to be.
Take my hand, take my whole life too. For I can